Het eerste punt van het seizoen, het laatste transfernieuws, de loting voor de KNVB-beker en de zoektocht naar jonge mascottes. Dit is een nieuwe Dordrecht. FC Dordrecht pakte bij Jong AZ op de valreep het eerste punt van het seizoen. Door een kopbal van verdediger Fabian de Abreu werd het toch nog 1-1 in Weidewormen. De slotfase drukt het AZ terug en krijgt het de goal, krijgt het de beloning. Ja, het is de verdediging. Op de laatste dag van de transferperiode vertrekt Jeremy Seintje. Na 8 jaar in onze jeugdopleiding en als basisspeler van ons eerste team maakt hij een mooie transfer naar Heracles Almelo. Ook Thijs Timmermans heeft FC Dordrecht verlaten. Hij gaat aan de slag in Polen. Heel veel succes, mannen! FC Dordrecht huurt het 19-jarige Ghanese supertalent Aminu Mohamed van Manchester City. Volgende week sluit hij aan bij de selectie van FC Dordrecht. De huidige gaslampen in het stadion zijn vervangen door moderne LED-verlichting. FC Dordrecht is daarmee de eerste club in de eerste divisie met duurzame verlichting. Het seizoen is weer in volle gang en ook Sjaki Schaap moet weer aan de bak. Om samen met hem een team aan te moedigen, zijn we op zoek naar jonge mascottes. Schrijf je nu in via info@fcdordrecht.nl. Er is geloot voor de eerste ronde van de KNVB-beker. FC Dordrecht betaalt voetbal. Wellicht thuis. FC Dordrecht speelt thuis tegen MVV, net als aanstaande zaterdag voor de competitie. Jij komt toch ook? Dit was Dordkort. Tot de volgende!